Vandaag gaan we het hebben over de onderdelen van de V-brake. Te beginnen bij de remblok. Dan hebben we de stelrondellen aan elke kant van de hefboom. De gewone rondel en de inbusbout. Nu gaan we de onderdelen van de V-brake bekijken in een schema. Te beginnen bij de remblok. Dan gaan we verder naar de dikke holle stelrondel. Dan de halfbolle stelrondel met de bolle kant naar de remblok toe. Dan gaan we verder naar de hefboom. Hebben we weer een halfbolle rondel, deze keer met de bolle kant naar buiten toe. De dunne holle rondel, de gewone rondel en tenslotte de infusmoer.